Ten eerste, ik ben enorm trots dat we het allerbeste deelnemersveld in de geschiedenis van de Benelux Tour hebben. Dus voormalig de Eneco Tour en de Bing Bang Tour. Zo'n deelnemersveld hebben we nog nooit gehad. Dus dat is fantastisch. Dus ja, wat verwacht ik ervan? Een hele open strijd. Er zijn wel 20 kandidaten voor de eindoverwinning. Dus een hele open strijd, ja. De Benelux Tour gaat op dit stuit terug Nederland en België. Maar daar komt verandering in. We willen volgend jaar ook graag één etappe hebben die start of aankomst in het Groot Hertogdom Luxemburg. Dan hebben we de volledige Benelux. Maar het is uniek, het is ook de enige UCI World Tour etappenwedstrijd van 7 dagen doorheen de Benelux. Dus ik vind het een heel symbolische ronde eigenlijk. Die begint in het noorden van Nederland en eindigt bijna in het zuiden van België. Dus heel symbolische etappenwedstrijd. En ja, voor ons heel speciaal omdat we doorkruisen de beide landen. Dat is zo mooi. 2 landen die ook wielergek zijn. Het deelnemersveld is echt van heel grote waarde. Grote namen binnen manje te aanschouwen in het noordesten van uw provincie. En het is net zomaar dat die grote namen haar een graag zien laten willen. Ten eerste denk ik door de plaats op de kalender. Het is wel ideale voorbereidingen op het wereldkampioenschap wielrennen. Dat later plaats heeft, later deze maand in Vlaanderen. Ik denk dat heel veel renners zich hier moeten bewijzen ten opzichte van hun bondscoach om nog geselecteerd te worden voor het WK. Ik weet dat het voor bepaalde Belgen alvast het geval is. Ik vermoed voor sommige Nederlanders ook. Die nog geen certitude zijn, geen zekerheid zijn. Maar ook het gevarieerde parcours. Je bouwt eigenlijk op naar die 3 dagen in de heuveltjes. Eerst massasprint, een tijdrit en dan opbouwen naar die zwaardere parcoursen. Dat is ideaal voor een renner om de conditie op te bouwen en om toe te werken naar het hoogtepunt. En dan ta besluit. Zo'n grote UCI World Tour startte in Friesland. Het is net de eerste keer, maar wat brengt de organisatie je dags weer heen, hè? Friesland is zo mooi. Die waterpartijen, al die gezellige dorpen die jullie hier hebben. Dus alleen daarom de gezelligheid. Maar het zijn ook zo mooie helikopterbeelden. Ja, het is prachtig. En als je dan toch moet kiezen voor een massasprint, dan heel graag hier in Friesland. Het zijn gewoon hele mooie toeristische beelden. En het is mooi dat we Friesland aan de ganse wereld kunnen laten zien dankzij die Benelux Tour. Dus het is de eerste keer, maar zeker niet de laatste keer? Het is ook niet de eerste keer, maar het is zeker niet de laatste keer. Nee, dat denk ik niet. Het hangt af van de politiek natuurlijk, maar wat ons betreft komen we graag terug. En zouden we heel graag die ploegvoorstelling op zondag toch doen op de bootjes hier in Dokkum. Want dat was het plan, maar goed, corona heeft de route in het eten gegooid. Maar we hopen dat we ooit mogen terugkeren op de bootjes in Dokkum of ergens in Friesland.